De Frieske voedselbankactie van Fellini hier bracht 115.000 euro op. Dat binnen 50.000 producten. Er binnen nu al 3.000 bananendozen regelen. Ja, die komen van Sint-Anne. Wat we vierden waren, dat weer op zich al een probleem om ze hier te krijgen. Maar het is nog een goede regel en ze komen er. Dat omroep die wordt aan verbouwd. Maar voordat de actie losbarst, is het business as usual, lijkt als bij de voedselbank Smellingeloon. Er wordt nog heel tijd bezocht om zo meer mogelijkheden voor te smieten. Dus maar dat uitdeeld worden voor de houdbaarheidsdatum. Meestal is dat een dag of 4. Dus wij zijn nu overgegaan ook naar elke week uitdelen en onze groepen in 3 te delen. Door maandags, woensdags en vrijdagsmorgens uit te delen. En dat wordt hier klaargemaakt. Toch moet nog een soort voortsmieten worden. Een orenoplossing is de nieuwe koel- en vriesruimte. Daarin wordt god opslaan van 14 etensbanken. Een mooi voorbeeld daarvan is alle vlees, wat een houdbaarheidsdatum had tot vandaag, wat ingekoeld in de vitrine staat bij de supermarkten, die moest weggegooid worden. Nu krijgen wij het vlees op de dag, wordt het ingevroren, wordt in onze diepvriescel gezet en wij mogen het nog 2 maanden uitgeven. Om de energiekosten te verlegen, rint in Friesland de actie Doe wat, maar dubbel T, voor de voedselbank. Van, jij hebt mij beloofd om mijn tuintje te gaan schoffelen. Ik geef je daar 50 euro voor en jij stort het op de rekening van de actie. En we hopen dat we dus aan het eind van het jaar voldoende geld hebben om hier en nog op 2 andere voedselbanken dus zonne-energie te plaatsen, zonnecellen. Maar die actie rint nog net zo hut. En zo had de voedselbank een verlet van alles. Vrijwilligers, romte en sponsoren. Dus mensen, om de voedselbank goed het dragen, help de voedselbank helpen. Mensen die het goed inzamelen willen, kunnen van zo'n tot 18 december terug bij de deelnemende supermarkten.